Op zaterdag 2 april was er de feestelijke opening van de nieuwe steiger van de Fluisterboten. Waarbij een oude muur van het voormalige klooster dat er vroeger stond, bij de steiger werd geïntegreerd. Tevens werd een nieuwe vlag van de Fluisterboten gehezen. Allemaal van harte welkom hier aan onze nieuwe kade. En ik was eigenlijk van plan om een heel verhaal aan u te gaan vertellen hoe dit allemaal ontstaan is. Maar er waren meer liefhebbers. Dus als eerste wil ik graag het woord geven aan onze voorzitter Henk-Jan Bouwhuis, voorzitter van de Stichting Toeristisch Varen Zutphen. Dankjewel. Allereerst vanaf mijn zijde ook iedereen welkom voor de opening van onze mooie opstapplaats. Ja, hoe begon het allemaal? Voorheen, weten de meesten, hadden we hier een steiger in het water. En was de Berkel hier te plaatsen zo'n 3,5 tot 4 meter smaller. Er loopt midden door de Berkel loopt een grote rioolbuis van ronde meter. En daar kwamen we steeds met de boten op. En toen kwamen we eigenlijk 5 jaar geleden op het idee om te kijken van kunnen we die Berkel niet breder maken. Want dan hebben we meer manoeuvreerruimte, dan wordt het ook wat beter opstappen. Toen zijn er wat mensen die hebben wat foto's gemaakt. En meneer Hans Esker Katten, die is hier ook aanwezig, die heeft die foto's wat bewerkt. En daarmee kwam er een verbeelding van, god, hoe zou dat er dan uitkomen te zien? En dat is aardig geworden zoals we hier nu zien. Toen we die foto's hadden, toen hebben we contact gezocht met de gemeente Zutphen en het waterschap Rijn en IJssel. En we hebben met elkaar de mogelijkheden afgetast. Beide overheden stonden ook direct in de positieve stand. Dat betekent dat wij nader onderzoek konden doen. En het bleek dat dit gebied een archeologisch interessant is. Dit hele gebied is op dit moment aangemerkt als een archeologisch monument. En daarmee was er ook ruimte voor de provincie Gelderland om te kijken, kunnen we daar ook subsidie voor krijgen. En zonder de subsidie van de provincie Gelderland was dit gewoon niet mogelijk geweest. En sowieso al, meneer de gedeputeerde, bedankt alvast voor deze subsidie. Goedemiddag allemaal. Het begint net weer te sneeuwen, wat toch bijzonder is begin april. Maar los van de sneeuw en het weer is het het perfecte moment volgens mij om deze nieuwe aanlegplaats te openen. Gelijktijdig met het 25-jarig bestaan van de Fluisterboten in Zutphen, die inmiddels niet meer weg te denken zijn. Een bijzonder project, zoals Henk-Jan al zei, en de trots die hij uitsprak is ook enorm terecht. En een bijzonder project, daar past een bijzondere opening bij. En dat kan volgens mij echt niet zonder het Schipperskoor. Want het Schipperskoor, de schippers natuurlijk zingen ze op het water, maar het koor zingt ook vooral op de wal. En niet alleen op deze plek, maar ook op vele andere plekken in onze stad. Bijvoorbeeld ook in ziekenhuizen hebben ze een keer gezongen, in bejaardentehuizen. Maar ook op Koningsdag en op de Zutphense Bokbierdag. Zo zorgen jullie echt voor veel meer sfeer in de stad. En dat vind ik ook een moeite waard om dat even te benoemen. Ja, daar werd even net aangekondigd dat ik een hele expliqué zou geven over wat we hier allemaal hebben gevonden. Dan moet ik u iets teleurstellen. Ik ga er heel globaal iets over zeggen. Maar dat u het allemaal zelf kunt nalezen, zal ik u zo laten zien. We zijn hier inderdaad gestart met proefsleufonderzoek. Dat was op de vraag inderdaad voor een kaderfaciliteit. Die kaderfaciliteit ging onherroepelijk de oevers in, omdat de Berkel verbreed diende te worden. Dus dat proefsleufonderzoek had het doel niet alleen om te kijken, zou de archeologie wellicht een belemmering kunnen zijn voor zo'n project, maar vooral om te kijken, biedt de archeologie uitgangspunten voor een ontwerp? Nou, dat laatste proces, dat was eigenlijk de insteek van het onderzoek geweest en het bood aanleiding tot ontwerpinspiratie. De kloostermuur werd al gezegd, die ligt hier voor ons, 1,10 meter dik. Die bleek uiteindelijk te ver naar achteren te liggen en te hoog bewaard gebleven te zijn om als nieuwe kader te fungeren. Maar er bleek daadwerkelijk, voor die 14e eeuwse kloostermuur, bleek er nog een 17e eeuwse muur van het weeshuis te zijn, die zelfs lange tijd als kadermuur had gefungeerd. Heel veel informatie, maar als u dat allemaal nog eens rustig wilt nalezen, dan is vanaf vandaag, want nou komt even het reclamepraatje, onze publicatie over deze opgraving te verkrijgen in de boekhandel.
maar ik wil vooral ook van de gelegenheid gebruik maken om de bestuurderen als zeg maar, verantwoording van dit project een exemplaar te overhandigen. Dus ik zou graag alle vier, de overheidsbestuurderen, maar natuurlijk ook het bestuur van de Stichting Toeristisch Varen. Alsjeblieft. Van klooster tot kade. Alsjeblieft. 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 Nou, nu bent u natuurlijk allemaal stinkend jaloers op deze bestuurderen. Maar de boeken liggen in de boekhandel te wachten op uw aanschaf. Dank u wel. Ik ga even iets hoger staan, dan kan ik u iets beter zien. Dit is voor jullie een bijzondere dag en ook voor mij. Het is bijzonder dat deze prachtige kade geopend gaat worden vandaag. Ik denk dat het bijzonder is dat we elkaar na 2 jaar, waarin we dit soort dingen moeilijk konden vieren met elkaar, dat weer kan. En het is voor mij zelf heel bijzonder, want ik ben kerstvers benoemd als heemraad, 2 maanden. Dus dit is ook de eerste officiële openingshandeling die ik mag verrichten. Dus jullie hebben daarvan de primeur. Dat betekent dus ook dat ik dit project niet kende in het hele proces. Ik ben hier van de zomer, ik ben een wandelaar, wel langsgelopen en daar ken ik het van. Maar ik moest dus eventjes in de stukken duiken om te zeggen, wat is daar nou eigenlijk gebeurd? En daar vielen mij 2 dingen op. En eentje daarvan is dat hier een aantal functies samenkomen die voor het waterschap heel belangrijk zijn, maar die we nog wel eens vergeten. En dat is stedelijk water, dat is voor ons heel belangrijk. Een stukje cultuurhistorie, want door deze plek, deze prachtige kade, hebben iedereen die hier straks komt heel mooi zicht op die waterpoort. Het is de enige waterpoort in ons waterschap. En dat waterschap is groot, dat loopt van Arnhem tot Haaksbergen, het hele gebied richting Duitsland onder. Het is de enige waterpoort en daar heb je hier natuurlijk een prachtig uitzicht op. Dus dat stedelijk water, die waterpoort, maar ook het waterbewustzijn. Want jullie als schippers, die zorgen ervoor dat, ik dacht 30, maar inmiddels, dat zijn dan natuurlijk oude cijfers, 33.000 mensen hier doorheen komen. En mogen genieten van het water, mogen genieten van het varen op het water. En ik als waterschapper hoop dat mensen ook wat meer waterbewustzijn worden. Want wij als waterschappers zijn altijd maar bezig met die waterveiligheid. Het is nu al heel lang heel droog en de andere keer vechten we weer tegen te veel water. Maar dat vergeten we in Nederland nog wel eens. In het buitenland weet iedereen, dat zijn die Nederlanders die weten hoe ze met water moeten omgaan. In Nederland vergeten we het. En ik hoop ook dat als al die mensen hier rondvaren en genieten van alles wat Zutphen te bieden heeft, dat ze daar ook iets bewuster van zijn. Als ik heel eerlijk ben, dank dat ik bij jullie mag zijn. Want uiteindelijk is de provincie Gelderland ontstaan uit het hertogdom Gelre. Dat bestond uit 4 kwartieren en 1 kwartier, daar voerde Zutphen de regie over. 1 van de 4 hoofdsteden van het hertogdom Gelre. Met zo'n rijke geschiedenis krijg je dus ook dat je dingen tegenkomt als je iets wil veranderen. En archeologie wordt dan heel vaak gezien als iets wat belemmerend is, wat geld kost. Maar het geeft ook iets anders weer. Namelijk die rijke historie, die geschiedenis, letterlijk de fundamenten waarop wij met elkaar in Gelderland dingen doen. En dan ben ik apentrots wat hier nu gebeurt. Want je legt de verbinding tussen het verleden naar het heden. En nee, we bouwen dus geen klooster meer, maar we doen andere dingen ermee. En die greep die jullie daarin hebben gedaan, en ik zie dat op meer plekken hier in Zutphen gebeuren, dat is volgens mij precies waar cultuur en erfgoed voor is. Gebruik maken van de dingen die voor je waren, ten nutte van de dingen die komen gaan. En nou ben ik geen inwoner van Zutphen, maar ik heb al een keer wezen varen op de Berkel.
jaren geleden al. En mocht u dat nog niet gedaan hebben, ik kan het u ten stelligste aanraden om te doen. Want wat de heren en dames dus sinds kort doen tijdens deze vaarttochten, is gewoon het laten zien van waar we vandaan komen. En dat kan ook antwoorden geven voor de toekomst. En juist Zutphen, parel in dit gebied, parel van Gelderland, laat dat zien. En met veel genoegen werken we daarom ook als waterschap, als gemeente, als provincie, maar vooral met jullie als vrijwilligers, samen om dit in stand te houden en te laten groeien. En heren, dames, vrijwilligers, eigenlijk voor u allen mijn welgemeende hele grote dank dat jullie dit week in week uit doen. Want daarom is het. Want dat kunnen wij als overheden echt niet. En ik doe het dan maar richting u, meneer de voorzitter. Zeer dank. En eigenlijk vind ik verantwoording van subsidie in de vorm van wat is er nou gevonden en een mooi boek veel mooier dan een stuk papier ondertekend door de accountant. Maar dat mag ik natuurlijk niet zeggen van je marketing, want ik vind het toch. En heel veel plezier met deze mooie kaarten. Maak vooral veel gebruik van de boten. Deze is echt een aanrader voor de kinderen. De officiële gebeurtenis gaat nu plaatsvinden. Ik sta bij Mirjam van Ast, de nieuwste fluisterbootschipster. Schipper moet ik zeggen, of niet? Ja, schipper, ja. Hoe ben je erbij gekomen? Kijk, ik krijg gelijk een beeld. Oh, ik... in ieder geval. ik ben echt heel lang actief geweest in het bedrijfsleven, daarna in de politiek. En op een gegeven moment had ik bedacht dat ik dingen wilde gaan doen waar ik energie van kreeg. Toen heb ik mij een keer meegevaren hier met het clubje. En ik dacht, oh, dit is echt zo leuk. En ja, eigenlijk heel simpel aangemeld, omdat ik dacht, dat lijkt mij leuk. Ja. En een paar keer meegevaren, mogen oefenen, vaarbewijs gehaald. En hoe zeg je eigenlijk, je bent welkom hier niet? Ja, nou, het is een hele formele stichting, dus ik moet netjes alle procedures volgen. Maar dat is leuk, goed verlopen. En vanaf aanstaande maandag ga ik in het maandagteam meevaren. Ja, leuk. Met een hele leuke... En is dat een bepaalde boot wat je gaat varen, of is dat nog niet bekend? Nee, niemand heeft een vaste boot. Dus een beetje wordt per dag door de eerste schipper ingedeeld. En ook een beetje afhankelijk van hoeveel... En vaarbewijs heb je nodig, hè? Ja. Maar die heb je natuurlijk. Nou, het was niet natuurlijk, maar die heb ik wel gehaald onlangs. Dus zeker hartstikke leuk. Ja. Leuk, Wout, kort. Ik wens je heel veel succes maandag met deze vaart dan. Dankjewel. Dankjewel. Oké.